Análisis y opinión, entrevista para informar dentro tópico, entrevista objetividad, danos mi show y nos mi show, política, farándula, actualidad, una nueva confianza. Ook wel eens allemaal het corona-vraagstuk mee. Dus bijvoorbeeld in Nederland kozen wij voor meerdere dagen kunnen stemmen en briefstemmen. Er werd bijvoorbeeld ook gekozen voor, op Curaçao voor verlenging van de tijd. Ik zeg even uit mijn hoofd, niet tot 7 uur, maar tot 8 uur. En zo kunnen we van elkaar leren, niet alleen door die verkiezingswaarneming, maar ook in het algemeen bij evaluatie van verkiezingen. Hoe is het nu in andere landen van het Koninkrijk gegaan? Buitengewoon prettig gesprek, waarvan ik echt denk, daar kunnen we met z'n allen op voortborduren. Verder hebben we natuurlijk lang stilgestaan bij de formatie. Ja, daarin zaten we meer ook voor een deel in het schetsen van situaties te praten, omdat het natuurlijk nog niet duidelijk is. Bijvoorbeeld komende zaterdag ligt er een voorstel bij de PvdA op het congres of er überhaupt met de VVD onder leiding van Mark Rutte geformeerd mag worden. Er is discussie over, gaat de VVD switchen, gaat D66 switchen. Kortom, er zijn nog allerlei dingen die daarin spelen. Dus we hebben daarin alle varianten met elkaar doorgelopen. En ook daarvan hebben we gezegd, daarin kunnen we leren van elkaar. Want een van de dingen die in Nederland bijvoorbeeld speelt, is dat wij een tijd geleden de koning tussen aanhalingstekens hebben uitgeschakeld als het gaat om de formatie. Dat ligt nu bij de Tweede Kamer. Er wordt politiek verschillend gedacht of dat een succes is of niet. Maar je hebt in ieder geval wel de discussie, ook in de andere landen, over in dit geval de rol van de gouverneur. Waarbij er ook in de andere landen partijen zijn die zeggen, je zou de rol van de gouverneur kunnen beperken, omdat een gouverneur invloed heeft op het formatieproces, terwijl hij niet dezelfde democratische gekozen legitimatie heeft als wij als politici. Kortom, de discussie die in Nederland is gevoerd rondom de koning. Nou, zo hebben we afgesproken dat die 3 punten, 1, dus als het gaat om de waarneming zeggen wij doen vanaf 23. 2, als het gaat om de evaluatie van de verkiezingen, leren van elkaar. En 3, als het gaat om de formatie, kijken naar welke rol in dit geval het staatshoofd, dan wel de gouverneur, kan spelen en of we daar wat van elkaar kunnen leren. Dank u wel, meneer Van den Burg. Ik begrijp dat het gesprek zo vlot verliep dat u het zelfs kon verbreden. Dus naar niet alleen de verkiezingen, maar ook de periode daarna. En hoe je dan tot regeringsvorming overgaat. Dus 3 heldere punten. Begrijp ik het zo ten aanzien van die verkiezingen dat de groep eigenlijk zegt, we willen elkaars regeringen misschien ook wel oproepen om bij de evaluatie ook de ervaringen in de andere landen te betrekken. Om te kijken of dat lessen kan opleveren, bijvoorbeeld over het vroeg stemmen en of je dat wil inzetten? Ja, kijk, ik zei net een besluit bij ons, dat kan niet. Volgens mij is de formele procedure dat er een IPCO-verslag wordt gemaakt. En dat wij als Nederlands parlement dat ook voorleggen aan de staatssecretaris met reageer daar eens op. Maar dat kunnen we natuurlijk gewoon ook verbreden door aan de regeringen te vragen. Reageer daar eens op. Maar in ieder geval in onze groep was er enthousiasme op deze punten. Nou, dat we afspreken allemaal onze regeringen op te roepen tot iets, dat is iets wat vaker bij het IPCO inderdaad als uitkomst kan zijn, in plaats inderdaad van een besluit van het IPCO, want dat kan dan inderdaad weer niet. Ik kijk even of er mensen zijn die vragen willen stellen, dan wel mensen uit de groep die nog dringend iets willen aanvullen op deze terugkoppeling. Aanvulling in ieder geval van de heer Taudet die erbij was. Ik kijk even of er mensen zijn die nog een vraag willen stellen aan de heer Van den Burg. Nee, aanvullen. Ja, nee, ik kom zo bij u dan. Ik kijk even of er mensen zijn die een vraag willen stellen. Dat helemaal niet. Heer Taudet, gaat u gang. Dank u, meneer de voorzitter. Aanvullend wil ik u erbij zeggen dat dit misschien in de afsprakenlijst behoort te zijn. Aanvullend. Dank u wel.
En dan bedoelt u de rol van de gouverneur? Of de... Ja, met die punten waarover meneer Van den Burg voorstelt. Ja. Die kunnen in de afsprakenlijst. Ja, helder. Nou, dat is mooi. Als dat door de andere groepen gedeeld wordt, dan zal het in ieder geval in die conceptafsprakenlijst komen. Die we natuurlijk dan weer eerst met elkaar hier zouden moeten vaststellen voordat we dat definitief hebben. Kijk even, ik zie de heer Kalmes naar de microfoon. Ja, misschien had ik niet goed geluisterd, maar net over die gedeelte van de gouverneur. Eigenlijk, die een beetje te veel heeft te zeggen bij gedeelte na de verkiezingen, bij formatie van de regering. Misschien niet in deze verslag, maar toch in de laatste verslag. Ja, ik denk dat in het verslag kan worden opgenomen dat dit besproken is. Ik hoorde niet een concreet voorstel. Nee, kijk, voorzitter, het is duidelijk dat u inderdaad heel nadrukkelijk stelling heeft genomen met betrekking tot de gouverneur. Maar het is niet aan de werkgroep als zodanig om een mening te hebben over één specifieke gouverneur van één specifiek land. Dus vandaar dat ik het wat algemener formuleerde. Uw rol en positie in uw eigen land is absoluut duidelijk. Maar ik probeerde het algemener te maken, omdat ik niet over uw gouverneur ga, zeg ik maar eventjes, net zo goed als onze collega's niet. Vandaar dat ik het algemener formuleerde. Dank. Dan met uw welnemen. Oh nee, er is nog één vraag. Ik wil dan toch even kijken, zijn er nog andere mensen die nog een vraag willen stellen over deze werkgroep? Nee, dan alleen nog mevrouw Wuit en dan gaan we dan door naar de tweede groep. Mevrouw Wuit. Ja, voorzitter. Ik begreep dat u net zei van dat de 3 punten inderdaad op basis van de reactie van de heer Today alvast in de afsprakenlijst zouden komen. Maar is dat niet een conclusie die je eigenlijk aan het einde van deze... Nou, dat zei ik ook net, inderdaad. Okay. Dat als de andere groepen een vergelijkbare inbreng hebben, dan is het logisch dat het in de conceptafsprakenlijst komt. En die wordt hier besproken met elkaar vastgesteld. Ja, precies. Kom ik bij punt 2, groep 2. En dat was de groep die heeft gesproken over de statenverkiezingen op Curaçao. En de terugkoppeling gaat geleverd worden door de heer Osepa. Ja, bedankt meneer de voorzitter. Onze groep, bij ons ging het meer om te praten over de praktische dingen. We waren niet zo enthousiast om gelijk met 3 volledig nieuwe punten te komen. Het ging praktisch binnen het COVID-gebeuren, hoe de verkiezingen zijn gehouden. En in dit geval, bijvoorbeeld normaal worden er bussen gebruikt om mensen naar het stembureau te brengen. Dus politieke partijen verzorgen dan transport naar het stemlokaal. Dit keer mocht dat niet, omdat er mocht niet zoveel mensen samen zijn in een bus. En zeker niet verzorgd door een politieke partij. En dus officieel mocht dat niet. Dat was een van de dingen. Een ander was ook dat bijvoorbeeld binnen stemlokalen zijn er normaliter waarnemen van politieke partijen die daar zitten en afhaken wie er wel of niet is geweest. Dus als de naam geroepen wordt, dan haak je af, die persoon is daar geweest. Dit keer mocht er ook geen andere waarnemers daar zitten van alle politieke partijen. Dat betekende ook dat politieke partijen samen moesten werken om dan voor de ander dan te kijken, of in ieder geval om de informatie van de ander te krijgen van wie wel of niet is gaan stemmen. Verder praktisch waren de tijden verruimd. In plaats van 7 uur mochten mensen tot 8 uur gaan stemmen. Over het algemeen hebben de mensen wel rekening gehouden met de regels. Iedereen stond op die regels werden wel nageleefd, afstand houden, dat soort dingen. Ook minder muziek, dat ook gebruikelijk is. En er was ook toen nog de avondklok. Dus mensen moesten ook naar huis. Normaal ga je dan naar de CD, de Huis van Politieke Partij, om dan de resultaten te bekijken. Maar dit keer moest iedereen naar huis. Desondanks was de opkomst heel hoog, 74%. 85.000 mensen zijn gaan stemmen. Dus het was echt een hoge opkomst. Veel nieuwe partijen ook, meer dan 15. Ook veel jongeren zijn gaan stemmen. Ongeveer meer dan 6.000. Met het gevolg, niet alle politieke partijen is dan tot een zetel gekomen. Of vooral de nieuwe politieke partijen. En dat betekende ook dat er heel veel restzetels waren. En dat werd toen verdeeld onder de
partijen die wel een, laten we zeggen, normale zetel hebben behaald. Alleen die blijven in de pot over voor de restzetels. Er was een stuk van 10 restzetels volgens mij. 10 of 9? 9 restzetels. Goed. Verder hebben we ook gesproken over de financiële van politieke partijen. Bij ons betekent dat een kandidaat niet meer dan 50.000 gulden kan krijgen van een donateur. En per jaar van één bepaalde donateur. Of anders geformuleerd, hij kan het ook wel krijgen, maar dan moet hij wel een verklaring daarover leggen bij het hoofdstembureau. Ook een politieke partij zelf, een politieke groepering, kan ook meer dan 25.000 gulden krijgen per donateur, maar die moet ook daarover een verklaring afleggen. Ik heb begrepen dat in Nederland op dit moment in de kinderschoenen staat, maar dat is zo dan bij ons geregeld. Er is een loophole waar wij ook hebben over gesproken. Dat is dan via een stichting, dan om een stichting op te richten. Maar dat is ook zo'n beetje, daarover is ook gesproken. Na de verkiezingen was er wel een heel groot discussiepunt. Dat was de stembiljetten. Mensen dachten dat er zwart-wit stembiljetten waren in de relatie en ook kleuren stembiljetten. Uiteindelijk is vanuit de kant van de hoofdstembureau zijn ze met de zakken naar WTC toegegaan. Alles voor de televisie opengemaakt en er bleek toen dat er geen zwart-wit stembiljetten waren. In ieder geval uit van de zakken die open werden gemaakt waren er geen zwart-wit stembiljetten. Er is ook naderhand zo'n onderzoek gedaan en daar bleek een misvatting te zijn geweest. Dat hebben we besproken. Kimas, heb ik iets vergeten? Ja. Nog een ander punt. Er waren ook waarnemers aanwezig en die hebben ook niets bijzonders geconstateerd. Dus veel negatieve punten waren er niet. Het was verkiezingen onder bijzondere omstandigheden, maar naar zo bleek is het wel redelijk goed verlopen. Dat was. Dank u wel, meneer Olsepa. Ik kijk of er mensen zijn die vragen willen stellen over deze heldere terugkoppeling over het verloop van de verkiezingen op Curaçao. Heeft u ook nog gesproken in de groep over de verkiezingswaarneming en ook over misschien dat tweede punt wat uit de eerste groep kwam, de uitwisseling van lessen? U noemde ook de langere openingstijden bijvoorbeeld van de verschillende verkiezingen op de eilanden. Ja, dat is inderdaad aan de kaak gesteld. Het gevoel, eigenlijk is dat niet zozeer besproken, ook binnen de delegatie van Curaçao. Maar het gaat hierom dat het gevoel is positief. Dus het aanvankelijk gevoel, zeg maar, of het begingevoel, grondgevoel, is positief. Alleen de manier waarop dat daar invulling aan wordt gegeven, dat moet heel goed bekeken worden. Dat de perceptie ook naar buiten toe niet verkeerd begrepen wordt. Ja. Maar het gevoel daarover is wel positief. Helder. Dank u wel. Ik kijk of er mensen zijn die een vraag willen stellen aan de heer Olsepa over deze terugkoppeling. Nee, ik zie geen handen de lucht ingaan. Dan ga ik naar de derde groep en die heeft gesproken over de verkiezingen op Aruba, de meest recente verkiezingen. En ik heb begrepen dat de heer De Koer daar de terugkoppeling over gaat verzorgen. Meneer De Koer, gaat u gang. Dank. Ja, ik heb mijn eerste oefening in waarneming al meteen achter de rug. En daar ga ik nu verslag van doen, want Aruba was natuurlijk zelf voorzitter van deze werkgroep. En van de 5 partijen die nu in de Staten van Aruba zitten, waren er 3 aanwezig. Dus dat was ook een kwalitatief goede input. Eerst de feiten waar geen discussie over is. 25 juni van dit jaar waren de verkiezingen. Er waren 8 nieuwe partijen van de 12 en uiteindelijk hebben we tot de Staten geschopt. De MAS met 2, Action 21 met 1, Raïs met 2, MEP met 9 en AVP met 7. Stand van zaken op dit moment is dat het zeer waarschijnlijk is dat MEP en Raïs samen de regering gaan vormen met 11 en dat de oppositie daarmee op 10 komt. De bijzonderheid is
dat voor het eerst vanwege de restzetelregeling de regering feitelijk minder stemmen heeft gekregen dan de oppositie. Maar wel vanwege dus die restzetelverdeling meer zetels. Grote verrassing bij de verkiezingen was de partij MAS van Marisol Tromp, die hier aanwezig is. Want die heeft 2 zetels weten te behalen en dat was van tevoren niet ingeschat. COVID, daar is in zoverre rekening mee gehouden dat de tijden verruimd zijn en veranderd. Of dat goed is gegaan, dat werd niet helemaal duidelijk. Thema's van de verkiezingen, in ieder geval die bij ons even langskwamen, waren wat moet er gebeuren na COVID en corruptie. Er was ook discussie na afloop. Met name de AVP heeft gesteld dat de verkiezingen niet helemaal eerlijk zijn verlopen en die heeft daar 3 argumenten voor aangedragen. 1, de lijst met kandidaten, of met stemgerechtigden, is niet openbaar gemaakt. 2, de partijwaarnemers op service werden niet in het stemlokaal gelaten, anders dan anders, vanwege COVID, was het argument. En 3, er waren te veel ongeldige stembiljetten. Over dat laatste is geprocedeerd, over het eerste overigens ook. Maar procedures hebben niet geleid tot veranderingen of hertellingen. Dit is de neutrale weergave. Verschillende partijen hebben hier uiteraard een andere kleuring in of dat terecht is of niet terecht, maar dit is ongeveer zoals het verlopen is. Er komt nog een evaluatierapport over de verkiezingen. Wanneer, dat weten we nog niet. We hebben het tot slot gehad over de waarneming bij elkaar. Maar daar zijn we nog niet helemaal tot een eind gekomen. In ieder geval was de stand van zaken, de vorige keer was Aruba wat overvallen door het standpunt. Het moest beter besproken en doordacht worden. En daarvan zeiden we, ja, dat staat straks op de agenda. Dus een mooi bruggetje om onze werkgroep af te sluiten en over weer te gaan naar de plenaire agenda. Waarbij vooral dan wat onze werkgroep aan de orde moet komen, onder welke voorwaarden dan die waarneming. Maar in beginsel meende ik te proeven bij alle partijen aanwezigen een positieve grondhouding. Dat was het, voorzitter. Ja, dank u wel. Kijk of er vragen of opmerkingen zijn richting de heer De Koer over het gesprek in de werkgroep die het heeft gehad over de verkiezingen op Aruba. Volgens mij is dat niet het geval. Nee, nou dan dank ik ook deze groep voor hun bijdrage. Ten aanzien van de vraag over uitwisseling van lessen kunnen we kijken naar aanleiding van de voorzet van de eerste groep. Of dat kan leiden tot een voorstel voor de concept afsprakenlijst. Dat zal ook in het presidium bekeken worden. Hetzelfde geldt dan natuurlijk ook voor de verkiezingswaarneming, waar de 3 groepen positieve reactie op hebben gegeven. En de eerste groep eigenlijk heeft gezegd, nou dat kun je eigenlijk doen langs de lijnen van het voorstel zoals dat 1,5 jaar geleden voorlag. En de andere groep, de heer Alcepa ook aangaf, ja de perceptie is positief. De manier waarop is wel heel erg belangrijk om goed te doordenken. Ook vanwege de perceptie en hoe er wordt gekeken naar hoe die verkiezingswaarneming bij elkaar wederzijds dan eruit ziet. Dus ook dat is iets waar we dan in het presidium ook even op terug zullen moeten komen. Dus veel dank daarvoor allemaal. Dit was een overzichtelijke beknopte terugkoppeling en daarmee zijn we aan het einde gekomen van de eerste vergaderdag van het IPCO. Wij zien elkaar hopelijk zonder dat de regen hardnekkig op onze hoofden blijft komen. Om 6 uur bij de gezaghebber van Bonaire, de heer Reina, die ons heeft uitgenodigd voor het avondprogramma. En dat betekent dat we om 6 uur vanaf hier de bussen in kunnen gaan. Om 6 uur de bussen in kunnen gaan. Ja. Dank u wel. Marcia, dank u. Tot straks. Ja. Ja. Análisis y opinión, entrevista pa informar en tu tópico, entrevista objetividad, danos un show y nos entrevista política, farándula, actualidad, una nueva confianza.